De hele uitzending zit vol muziek en we sluiten ook af met muziek. Aangeschoven zijn Amber en Brit. Dames, hartelijk welkom. Welkom. De donkere dagen staan weer voor de deur. En dat betekent voor jullie weer de kerstconcerten. We begrepen dat er intussen al meer dan 20 concerten gepland staan voor deze dagen. Dus jullie gaan een drukke tijd tegemoet, Brit. Ja, klopt. Ja, wel de agenda gezellig. is het vol. Ja, zeker, maar wel gezellig. Ja. Ja. We doen het graag, hè? Ja, zeker. Dat scheelt. Wat gaan jullie allemaal doen? Vertel. We gaan nog in verzorgingstehuizen optreden spelen. We gaan In de in binnenstad. de binnenstad, van Roermond gaan we nog zingen. We gaan zingen bij ons eigen kerstconcert natuurlijk. Ja. Dus Dat daar zitten komt jullie van voor alles hier. bij. Ja. 21 december is dat. Ja. Dus dat. Waar gaat het dit jaar plaatsvinden? Op de Hamstraat, nummer 16. Ja. En dat is een hele bijzondere plek, want dat is door Victor Adams is dat beschikbaar gesteld voor culturele makers in Roermond. Zodat de leegstand opgevuld wordt met leuke cultuur. En daar gaan wij samen ons kerstconcert houden. Ja, want normaal zitten jullie een beetje die huiskamersettings. Is dat dezelfde sfeer die je daar kunt oproepen? Of? Nou ja, we hopen nog mooier. We hebben namelijk tuincentrum Schmieds gevraagd of ze het willen aankleden in de prachtige kerstsetting. Heerlijk. En die willen dat gelukkig doen. Ja. Dus het wordt heel mooi. Oké. Nou is natuurlijk de vraag altijd, wat voor nummers gaan jullie daar tegen horen brengen? De klassieke dingen zijn natuurlijk de Ave Maria's en dat soort zaken. Ja. Hoe zit het met het repertoire? Heb je daar nog eens naar gekeken? Of zeg je juist van je moet blijven bij wat mensen kennen? Ik denk dat het mooi is om een combinatie te maken van. Het is altijd fijn om ook herkenbare muziek te hebben. Maar nieuwe dingen zijn ook altijd leuk om te doen. Anders ga je 20 jaar hetzelfde zingen en dan wordt het ook een beetje saai. Ja. Ik denk dat het de combinatie... Ja, we maken sowieso veel combinaties van musical, pop, jazz. Heeft het een beetje te klassiek. maken met wat jullie buiten de kerstconcerten ook doen, hè? Ja. Jullie voornaamste werk eigenlijk. Ja. Ja. Ja, we houden van een gevarieerd programma. Niet één stijl, maar juist variëren. En we hebben een nieuw element, want vorige keren hadden we een soort instrumentale begeleiding gewoon op een bandje. Dat echt heel intiem was. We hebben nu iemand gevonden die ons gaat begeleiden op keyboard. En we hebben een kinderkoor uit Roermond. Ja. En daar zijn we aan het proberen dat we dat opgestart krijgen. Want het is Ik wou het zeggen, is dat niet jullie eigen kinderkoor? Want ik zag dat op jouw site voorbij komen. Kinderkoor, hele enthousiaste foto's staan hier, enthousiaste gebaren. Hoe gaat dat? Hoe lang ben je daar al mee bezig? Ja, er was geen kinderkoor meer in Roermond. En ze hebben vanuit de gemeente gevraagd om een kinderkoor op te richten voor Sinterklaas. Nou, toen was ik heel enthousiast. Ik denk, dat wil ik gaan doen. En daarna dacht ik, nou, dat kinderkoor moet niet alleen voor Sinterklaas. Dat moet dat door. moet gewoon doorgaan. Maar ja, dat is nog best wel een gedoe met regelen. Dus toen dachten we... Hoeveel kinderen zijn het nu? Nou, ze zijn begonnen met 13, maar er zitten inmiddels 20 kinderen na 3 repetities of zo. Oh, Dus er bleven ook maar Netjes. kinderen komen. Ja. Dan zie je dat er behoefte aan is. Er is zeker behoefte. En Ja. kinderen vinden het heel leuk om samen muziek te maken. Ja, volwassenen ook. Ik bedoel, wie Ja. vindt het nou niet leuk? Ja. En we zijn nu via dat kerstconcert hopen we dat we dat ondertussen geregeld krijgen. wat hebben die kinderen nou gezongen met Sinterklaas? Of, Ja, die gaan straks nog met Sinterklaas optreden op de kiosk. Oké. In Roermond, als Sinterklaas binnenkomt. En tijdens ons kerstconcert doen ze ook gezellig mee. Wat leuk. Ja. Yes. Nou ja, misschien zouden we wel meer kunnen doen met zo'n koor. Ja, wie weet. Ja. Brit, je was vorig jaar dat we hier waren, ging je nog verder met je studie. Hoe ver ben je inmiddels? Nog steeds aan het studeren. Ja. Ja, ik zit nu in mijn 3e leerjaar, dus... En wanneer het ben gaat je snel. klaar? Jij nog, bent nooit klaar Ik hoop natuurlijk. nog 1,5 jaar. Ja. Ja. En dan is het conservatorium wat je hebt op het gebied van? Amber was met conservatorium bezig, maar ik studeer logopedie. Dus ik was Ah. net de andere kant op gegaan. Nee, dat Ik had wel popmuziek al afgerond, Ja. maar Ah, Ja. kijk. Andere Ja, Ik kan wel heel goed zingen, maar ze Ja. gaat toch een ander pad in. ja. Dat is toen uitgelegd.
Ja, en toch blijven jullie samen optreden, dat is wel mooi. Ja, zeker. Is ook heel fijn, denk ik. Dat we toch samen nog iets hebben. Amber woont ook niet meer thuis, dus het is ook echt dat we dan meer samenkomen eigenlijk. Ja, je doet samen wat en je hebt toch heel uiteenlopende genres waar je voorkeur ligt. Ja. En toch weer Ja. helemaal samen. En het is ook heel fijn, want natuurlijk, ik doe ook wel eens een beroep op jullie. En dat is mooi, dat jullie altijd wel genegen zijn om mee te doen. En waar dan ook, of wat dan ook, jullie staan voor alle genres open. Ja. Zeker. Nou ja, er zijn grenzen natuurlijk, wat we echt niet kunnen. Dat begeven we ons niet aan. Ja. Ik bedoel, Maar een jam sessie met andere muzikanten, ja, dat zou wel leuk zijn. dat zou maar wel leuk zijn. Ja. Laat me De niet heavy een stukje metal is, rappen of zo. Of, heavy metal, dat zou misschien alleen kunnen als er een klassieke riedel in verborgen gaat. Nou Dan ja, kunnen goed. we wel. Belten kun je leren. Ja. Dat is waar. Voor het volgend jaar staat er weer van alles op het plan. Wat gaan jullie nog allemaal doen? Vertel. Nou, de CD die komt uit. We Ja. zijn met Oh. CD bezig. En het is een mini-CD eigenlijk. En die hopen we, nee, die gaat zeker komen in het nieuwe jaar. Dat is heel realistisch. Ja. Maar die gaat in het nieuwe jaar komen. Er komen nog heel veel andere concerten. We blijven niet stoppen. En we houden zo onze projecten. Ja. Mooi. Oké. Nou, we willen graag wat horen. Ja, Dus we zijn wel benieuwd of we Jullie een tipje gaan- van de sluier ook bij jullie op kunnen lichten van dat kerstconcert natuurlijk. Welk nummer gaan jullie brengen? We gaan Halleluja zingen. Ja. En dan in het Limburgs. Ja. Ja. Nou, we gaan er dus op wel genieten. In ieder geval dank dat jullie hierover wilden komen vertellen. En veel plezier met al die tientallen optredens. Het wordt hard werken deze maanden. De zon, de maan, de zachte wind en een vlinder bij een bloemke vindt. Het zijn de kleine dingen die ertoe doen. De regendruppels in een riet die klinken, die een melodie die langzaam wordt wil doen. Een halleluja, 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 halleluja. De liefde die dich het berührt en alles om dich her verstuurt. Niks staat meer zo wie het eens geweest is. De onrust wortelt in mijn ziel en luidt niet van mijn plannen heel. Maar Heer die lied zingt volop, halleluja, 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 halleluja. Het leven geeft het leven hem. We weten niet wat morgen komt. Geniet van alles wat zich wordt gegeven. Een lach, een trom, verdriet, geluk. De dag van gisteren komt niet terug. Maar daarom van die zin een halleluja. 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 Halleluja.
Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.